Verloren van Vitesse. Twee keer verloren van Vitesse. Dat hadden we niet gehoopt, dat hadden we niet gewenst, dat hadden we niet gewild. En ja, we mogen komend weekend naar de Kuip. Maar ik had er graag twee keer nog naartoe gewild dit seizoen. Dit is Koffie met de Kuip. Ja, verloren helaas twee keer. Maar de winst natuurlijk van deze wedstrijd tegen Vitesse, die halve finale. Het gevoel. Nou, het gevoel, ja. Het dromen van de Kuip en het fantastische afscheid. Ja, uitzwaaien. Uitzwaaien van de fans ja, bij de Kuip. Was toch super waanzinnig. Superwerk, alles erop en eraan. En het mooie was, wij waren er om 4:15, want dan zou de bus vertrekken. Die bus vertrekt pas tegen 5:00. Maar die 3 kwartier hier, en die waren gewoon lekker. Iedereen liep er een beetje rond, iedereen stond even te babbelen. Jong, oud, groot, klein, met vuurwerk, zonder vuurwerk. Ik vond dat tof, ik vond dat echt lekker. Je voelde echt dat deze wedstrijd leefde in Venlo. Ja, ja. En kijk, wij spelen niet vaak van deze belangrijke wedstrijden. Meestal gaan die dan om degradatie. Ja. En dit is een keer een positieve finale, ja, weet je wel. Klinkt heel afgezaagd. Je kon nu alleen maar winnen. Ja, je verloor hem. Maar de winst zat ook in dat we eindelijk hun toe hebben kunnen zingen. Ja, dat we eindelijk, we hebben natuurlijk heel lang geoefend op de nieuwe liedjes voor de nieuwe spelers. Ja, en die konden we ze dan eindelijk zingen. En je zag ook dat het tof was. Je zag dat erop gereageerd was. Je ziet in dat schitterende geknipte filmpje van het uitzwaaimoment. Je ziet Arias van oor tot oor lachen. Je ziet Giacomakis bijna verlegen worden van al wat gezing. Ja, ik vind dat mooi. Ik vind dat is ook winst, hoor. Dat is ook winst. Absoluut, absoluut. Maar weet je wat het is? En dat app ik je tijdens de wedstrijd, als wij zo spelen, zoals het grootste gedeelte van de wedstrijd tegen Vitesse, maak ik me geen seconde zorgen over de resterende potten. Als we zo spelen tegen een RKC, een Emmen, tegen al die andere concurrenten die we nog gaan krijgen, Fortuna. Dan komt het helemaal goed. Gaat het helemaal goed komen, En misschien stiekem een resultaatje pakken in de Kuip. Wie weet, wie weet. Heb jij trouwens gemerkt dat Stan naar ons programma kijkt? Ja, zeker. Stan kijkt gewoon naar ons programma. Wij noemden eventjes op waar de nieuwe trainer aan moet voldoen. En kwamen natuurlijk met de suggestie dan. Jos Luhukay. Hij heeft ons geluisterd, hè? Ja, inderdaad. Maar wie er ook naar ons geluisterd heeft, voordat we het daarover gaan hebben, vond ik wel leuk in de reacties dat mensen, dat wij kwamen met, Kloeken, met Kloppo en zo. Daar kwamen ook goede suggesties over wat we met Jos konden doen. Wat kunnen we met Jos doen? Calvados met Jos. Maar er waren mensen die zeiden heel goed, Jos is een relaxte kerel. En Chai is in. Chai met Luhukay. In plaats van koffie met Luhukay. Vind ik ook prima. Ik hoop dat Stan in de komende weken wat vaker Chai met Luhukay gaat doen. Alles staat op groen voor Jos Luhukay. Maar dan gaan we die wedstrijd tegen Feyenoord in. Jij zegt, belangrijke pot, maar er komen nog veel belangrijkere of potjes waar je nog meer kansen hebt. Maar dan moet je wel alles en iedereen aan boord hebben en houden. We gaan het zo aan de trainer vragen hoe het zit met Mitchek. Ik zeg gewoon maar Sasha trouwens, maar Mitchek. Zizou. Vito was er natuurlijk niet bij. Guevara was er niet bij. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat de trainer daar betreft. Ja. Trainer jammer natuurlijk van het resultaat. Maar het had er wel in gezeten eigenlijk, hè? We krijgen best wel een dikke kans, hè, met Giacomakis. Weet je wat het is? Het gevoel was er dat wat te halen viel. Ja, want hun hadden het ook niet helemaal. Ja, en dan zie je dat je de eerste fase wel moeilijk hebt, dat weet je. En daarna kom je best wel redelijk in de wedstrijd. Ik vond dat we niet zo vast waren als de competitiewedstrijd aan de bal. En we moesten natuurlijk al snel weer Sizou, Massas moesten we missen. Dat is ook een creatieve speler. Maar oké, de kwaliteit met het schot van Tanane. Bazour die op zijn gemak gewoon af en toe gewoon, en welke tegenstanders ook spelen, gewoon een aan de bal het middenveld oversteken. Dus, weet je, het is geen schande, maar we waren wel teleurgesteld. Want we hadden het gevoel dat er meer in zat. Ja, dat denk ik dus ook. Je verliest hem, maar je hebt denk ik wel één hele grote winst geboekt. En dat is wat hier gebeurde vooraf gaat naar die wedstrijd. Dat is toch genieten? Dat is hartstikke mooi. Die mensen die er weer mogen zijn en dan maar even niet coronaproof. Ja, maar weet je, zo mooi. En dat gaf de spelers natuurlijk ook wel een doet een dat kick, eigenlijk iets? Tuurlijk, krijg je daar een motivatie van? Maar ook gewoon op de A73 dat er nog mensen op de viaducten staan. Dus, er was een hele stoet zelfs die meereed. Ja, krijg je dat mee als je in die bus zit? Ja, was af en toe best wel gevaarlijk. Ja, oké, dat wel. Met die motors ervoor en die vlag. Ik denk, nou, als er nou eentje valt, dan is het klaar. Ja. Oké, gelukkig dat niet gebeurd. Mooi, was mooi. Ja, hoe is het met de spelers? Want Sizou die viel uit. Ja. Vito was er niet bij. Guevara was er niet bij. Hoe is het met die jongens?
Zijn ze er dit weekend wel bij? Ik denk dat het met Machias lastig wordt, met Sizou. Wat heeft hij? Ja, dat was toch wel een... zijn enkel zat klem tussen een voet en een lichaamsdeel bij van Vitesse. Vito is weer in afwachting. Ja, dat weet iedereen hoe de testen uitslagen worden. En met Lyon, daar zit heel veel progressie in. Dus dan moeten we maar even kijken hoe het morgen is. Hè, want morgen hebben we nog een dag. Voordat we zaterdag afreizen. Ja, nou, we gaan het zien, trainer. Dankjewel. Succes en geniet van de koffie. Gaan we doen. Cheers. Proost, jongens. Okay. Dat besef eerst al. Even wachten dus wat er met die andere spelers gebeurt. Maar belangrijke potten, Lucas. Want onder je zijn ze ook punten aan het pakken. Daar moeten ze eens mee kappen. Ja, Emmen moet stoppen met winnen. Ja. Willem II moet stoppen met punten pakken. Onmiddellijk. Ja, doe nou gewoon zoals ADO. Gewoon 1 punt maximaal. Maar niet in 1 keer 2 keer achter elkaar winnen. Dick Lukien houden wij hier in Venlo niet van. Ik vind Dick een sympathieke fan. Maar ik vind Dick vooral het sympathiekst als hij niet wint. En dat betekent dat we de komende weken hele belangrijke potjes gaan spelen. Dat wisten we natuurlijk al. Maar ik heb er nog alle vertrouwen in, Lucas. Ik ook. Op naar de Kuip. Vol vertrouwen. Hopelijk iedereen aan boord. Hopelijk iedereen erbij. Maar ook de wedstrijden daarna. Hopelijk iedereen aan boord en iedereen erbij. Eerst zaterdag 4:30 in de Kuip. Tegen Feyenoord. En niet tegen Ajax.